Met ik het even uitlezen hoe het erop uitkomt. Dat logo is 40 jaar oud, ja. Eigenlijk een zeilteken. Ja, juist de waar. Ja, we binnen hier in de Waard. Wat zei je toe? We binnen in Ichten de Breggen. Heel goed. 2 dagen in IFKS hier, eigenlijk in je reisdij en in je zieldag. We gaan op zoek naar zo volle mogelijk logo's, wapens van scootjes, toch? Want ik ga even een challenge voor Laura betogen. Want Laura komt heel veel, die jou niet heel veel challenges. Maar ik denk, misschien is het leuk om die een keer uit te dagen. Ja. En we hebben bij ieder skip natuurlijk vlaggen met logo's. En ik ben benieuwd hoeveel logo's toe aan het einde van de rit wist. We gaan nu naar welvaart. En dat ga ik onthouden van het boekje uit de eerste aflevering. Goeie! Op welke scootjes zitten we? Nou, bij welvaart. Ja, Lisa. Ik zie wat is het, een euroteken en Laura, wat toch toe een soort drietand? Ja, een drietand liep het een beetje op bij binnen eigenlijk. Met ik het even uitlezen hoe het erop uitkomt. Dat is weer de vraag. Het scootje weer vroeger van de werf kwam je te welvaart. Maar toen wij hem kochten, hier een oor tekentje, de treidwaard. Wij zijn dat willen wij dan. Authentiek, welvaart. Nou, dat hebben we niet. Maar ja, dan moet er nou een logo op. Toen dachten wij een logo, toen wij hem kochten machinaal. De euro stiet net sterk. Looit op reg. Makkelijk, hè? Daar zit een weetje in. Dat kan je hem zelf zien. Welvaart. Wij als scootje komen uit het dorp waar alle hele huizen kolder waren. De treidwaard, de woorden. Die hebben ze hier in Gastel. Dus die wees zit er ook weer in. Maar de pieltjes zijn wij. Nou, de euro moet wel weer omheen. Dus we zetten pieltjes in om de euro maar sterker te maken. Dat zit erachter een beetje. Wat een fantastisch verhaal. Ja, er zit dus een hele theorie achter. Ja, dit wil even nog nooit dacht natuurlijk. Hè. Ik bedoel, wij zijn maar jongens van het platteland. Hè. Wij hebben wat langer werk dan de oren. Ik dacht, die hangen een stapel ziel. Oh, dat moet maar net te bereiken niet. Hè. Ik bedoel, er is heel wat gebeurd met dit scootje. En ja, daar moet een hele soort uitdaging bewust komen. Dat kan ik je wel vertellen. Want wij hebben geen sponsors van 10.000 euro. Nee, platzak. Nou, ik kan je nog wel uit eten, hè. Dat valt nog wel een beetje mooi. We hebben een logo spot. En wie is daar? Zullen we daar even in? Ja. Ah, goeie. Hoi. Hey, doe best het logo aan het vers knopen. Vlag van de lege woorden, ja. Want ik ga Laura een challenge doen. En Laura maakt alle logo's straks uit de holle weten. En de betekenis erachter. Kerst u dat u eens uitlezen? Nou, niet zo heel goed, maar ik geloof dat het iets te maken heeft met de bosrijke omgeving waar de lege woorden vandaan komt. LW is het, nou? Want jij komt een L en dan een wedering. En dat is eigenlijk een legalisme woord. Zo moest het niet voorstellen. En had het dan nog iets met een bosrijk om jou in... De lege woorden, dat is een streek in Midden-Friesland. Terheen te kappelen, ik maar even. Dat logo is 40 jaar oud, ja. Nou, Laura, ik zit nu op dit logo. Maar daar worden we wel snel op gecorrigeerd. Ja, neem dan sprutsen. Ik denk maar goed dat de camera uit is, maar hoe is het nou? Hoe heet het nou echt? Eigenlijk een zeilteken. Ah, goeie. Ja, goeie. Wie ben voor beneden? Wij je logo? Of Heel zielteken. Zielteken voor stiert. Nou, uiteindelijk is dat het zielteken het wapen van de Gasper. Dat is gewoon uit 34 in Lima begonnen en dat hebben we nog steeds. En daar ben we trots op. Ja, het is een ion met zo'n bletje. Heel maar zo'n bletje. Wat voor bletje is het dan? Een waterlelie. Het jet bij het schip, het is 34 keer hetzelfde. We zielen voor balk, dus dat is wel verhoren. Dat horen we nou maar een beetje om. Dit is gewoon de jet bij de Lietse Lies, dat verhoren we net. Uiteindelijk is het een palingdorp. Jim zielteken. Ja. Waar zit dat voor? Treidarpen, 3D. Ja, en dan hoe is het me net uit te lezen hoe je tot dat logo komen? Dat heb ik net betaald. Dat moest ook bij de voorzitters wijzen. En welke treidwarp min dat dan? Ichten, Breren en Delfthuizen. Wat ben je aan het doen? Weer mag u delen voor de scootjes. Scootjes welkom hieten. We zijn een shotje maar juist waar. Weet ze meteen waar ze binnen. Maar Laura, Ja? 64 scootjes, alweer een shotje. Ik weet niet hoe de eind verint. Ben je helemaal begonnen Dat is voor inderdaad? jezelf een goede verrassing. Jim, je hebt de broekophouders. Waar komt dat in vredesnaam bij? Wie als dorp gaat in uw dorp een standbeeld staan. En het standbeeld dat stiert liek als dit popje samen met de broek omhoog. Vroeger waren we net riek, dus we moesten ons eigen broek omhoog houden. En daar komt het eigenlijk een beetje bij. En dus zit ik een broek ophouder op het scootje. Vroeger dat koens en alles goed zien. En dan zei de skipper, zeggen we maar een van de bemanning, was de broek heen omhoog houden en koens er al een trosje in. Van welk scootje ben je? Jestema. Maar je hebt net een logo. Een teken. Dit is het. Dit is het. Ja. Waar komt dat wij dan? Ja, juist maar. Ja, we zitten op, ik ben het tel kwijt qua dagen, maar binnen in Ichten de Breggen. Ja, en het is de zieldag in Ichten de Breggen. En we zijn nog steeds dwaande met de challenge om zo volle mogelijk zieltekens uit te hollen te leren. Nou, dus zij is het we. Ja, ik er. Ik sliep s'nachts net meer, ik droom erover, maar ik heb het gevoel dat het mijn slag ging dit. Hey, goedemorgen. Hoe is het waar? Nou, het waar is behoorlijk. Het is we hebben fjouwen. Uitzitten is nou 5 misschien. Het zal wel spannend worden, joh.
Goeie. Goeie! Kerst hoe je ziet vertellen over het zielteken. Nou ja, het is een afkorting van onze namen. Grietje Obers. Wij hebben het zeilteken Go. Die tekentjes die erboven zitten. Dus deze hierboven hebben eigenlijk de wienvlaagjes. Dus net het bereik was het haast, Nee, Laura. want ik voelde dus een beetje een telefoonmerk logo. Oh ja, nou dan ken je het wel van maatje. Ja. De strieber. Ja, Luc Koopman van de Strieber inderdaad, die drilt. En wie vreeg nu zo, je hebt natuurlijk een fantastisch embleem. Waar staat dat voor? Dat is het skip zonder roer. En ja, dat ging het eigenlijk historisch in de vlag van drilt. En dat broeken wij als zeilteken nu zijn mest. Misschien hier gewoon, dit is het skip zonder roer, mooi het Strieber eronder. En straks maar de wedstrijd, dan doen we nog een snelle shirtwissel. En dan komen onze bekende shirtjes erbij. Bekende shirtjes? Ja, we hebben een beetje het gesprek van de week. We hebben straks zo'n mooie neon-gele shirtjes weg. En daar vallen we lekker op. Dus maar deze hurre wien, stel je voor we slaan om, dan ben je wel makkelijk te vinden. Mijn naam is Margie Kramer. En ik ben Harm van der Weijden. En van welk scootje? De Nijendooi. Waar komt de naam en het icoon bij? Goeie vraag. 5 jaar geleden hebben we het schip gekocht in een stichting. Toen moest er een nieuwe naam bedacht worden, een nieuw logo. We wilden sowieso een Friese naam. Nou, toen hebben we een paar namen geselecteerd. Iedereen mocht de top 3 invullen. Uiteindelijk kwam de Nijendooi als winnaar uit de bus. Het is natuurlijk ook een mooi liedje. Dus wat dat betreft kwam het goed uit. En het logo, het is eigenlijk een zon die opkomt uit het water. Maar draai je hem een kwartslag, dan is het een N en een D. Oh shit. Ja, dat is wel een uit toch? Ja, de naam Bjuster Balek is ik nog wel voorbij kwam, maar het is toch iets minder serieus. Tijd voor de eindopdracht. Nou, en ik ben wel benieuwd of het een beetje onthouden haast. Meerdere scootjes in klassen. En dan kiest er willekeurig een periode. Ja. Dan wacht ik even, kan ik er even naar denken. Kan je meestal thuis ik even een muziekje het juiste antwoord te raden. En dan hoop ik vanzelf dat ik ze alle keer goed heb, maar echt, oh. We beginnen met een makkelijke, want hier zijn we op West. Het is die. Oeh! Ben we daar op West? Ja, het volkskip. Het Zwarte Wief. Het zwarte wief. Uit de tienje. Ja. Heel goed. Die, het ankertje. Had een mooie naam. De oerwinning? Nee, doe things veel te moeilijk. Oh, het anker? Sterke Jerkes. Sterke Jerkes. Ah, maar die kunnen we eigenlijk net goed. Die keur ik net goed. Nee, We hebben streng goed, hè? Ja. Die. Ja, dat is een Lieds vogeltje. Het Liedse piekje. Ik heb hem hier nog opgezocht, omdat ik dacht, wat grappig wel, Lieds vogeltje. Het is iets met vogel te uitzien? Ja. De vrije vogel. Ja, vrije vogel. Echt? Ja, vrije vogel. Nou, dan geven we voor een hele moeilijke. Die. Oh ja, ik vind dat dus Ja, die is lastig. Ja, ik vind het dus een vogel op een taart. Ja, dat is nog 12 seconden. Nee, ik weet het net. Lutgerdina smeltekop. Mag het limes? Ja, die is lastig. Nou, Lutgerdina smeltekop. 50% Laura. Ja, 2 uit Dat jou. maakt beter, dat maakt echt Ja. beter. Die, het kanon. Ja, het kanon. Nooit volmaakt. Nooit vermaakt. Oké, die keuren we Oké, goed. yes. Die, Oh, dat is een kroon. Een kroon, maar het is een soort van W. Dat me denken aan kroon op dokken. Nee, ik weet het echt niet. redbad. Redbad? Oh, dat is Ja. echt zonde, want ik wist wel dat het redbad... Oké. En nog fjouwer en ik heb het trui zei ze goed. Die, ben we ik west. Oeh, ja, die skippen je het Willem. En dan komt u dokken en het is het Ebenhauser. Ja. Ebenhauser? Ebenhauser, oké, die vind ik wel knap. Oh, thanks. Deze, Zandloper, komt uit Amsterdam. Het heeft een Frieske naam en de Frieske naam is... Zo is het maar. uit de Tiet. de tiet zullen leren. Oh ja, de Tiet zullen het leren. Deze, daar ben we ik west. Ja, dat is de Lietse Lies. De liedjes. Oké, dat ben je heel sorry, snel. misschien hier even 4 seconden wachten met me, maar dat is de Lietse Lies. En Nog dan- één, de laatste. Deze. Het zit in de Lietse A. Ja. En daar is Ian mijn LF en dat is het Lietse Famke en dit is mij de LE. Lietse A. Daar zit de hint ik al in. Meer jou we net vrij hoort. Lietse en een wat. Heel goed. Let en weet hoeveel je hem goed had. Ja. En nou ja, je maakt het toch wel beter die dan Laura. Ja, ik verwacht je nog heel wat van deze dagen. Ja, oké. Maar dit weer in ieder geval het eind van deze challenge, dus we gaan weer op naar de volgende. Yo. Hoi!